Zo, inmiddels zijn we op de luchthaven aangekomen van Seoul. De tweede luchthaven van Seoul. We kwamen aan op ICN en we gaan weg van de andere luchthaven richting Beijing. Om daar over te stappen met een overnachting naar de vlucht voor Hongkong. En vanuit daar vertel ik jullie weer verder wat we gaan doen. Nou, we hebben ingecheckt, maar hier is een hele aparte manier van je bagage controleren die het ruim in gaat. Je kan op een scherm achter je zien of je bagage langskomt en daarna mag je verder. En daar ging de groene tas. Nou, we gaan boord van de vlucht weer naar Beijing. Dit keer met China Southern Airlines. En binnen 2 uurtjes zijn we weer in China. Ook dit keer mochten we China weer in. We gaan nu naar het hotel waar de Airport Express train stopt. Het hotel dit keer vlakbij, dus dat scheelt. En dan gaan we 1 nachtje overnachten. Nou, nu weer de luchthaven van Beijing. Onderweg naar Hongkong, dan naar Delhi. En daarna door naar Kuala Lumpur morgen. En nu eerst even de lounge in. Ik kom aan boord van de vlucht met de Cathay Pacific richting Hongkong. 3 uur ruim vliegen en dan zijn we alweer in Hongkong. Nou, het is inmiddels 2 uur 's nachts in Delhi en we zijn aangekomen in de kamer, onze teamroom van het Ibis Hotel. Het is eigenlijk wel echt super vet. Nou, we zijn bij de gate, maar ondanks dat staat de gate open kunnen we nog niet aan boord, want het vliegtuig is pas net aangekomen en waarschijnlijk weer een vertraging. Maar goed, uiteindelijk richting Kuala Lumpur en lekker even een paar uurtjes slapen. Het is ongeveer 8 uur 's ochtends. We zijn nu aan het wachten op de express-trein naar het Centraal Station, die over een paar minuutjes gaat. En dan zijn we in het centrum van Kuala Lumpur en een klein stukje naar het hotel toe. Dit is de Pullman Hotel in Kuala Lumpur.
Het is wel een massive hotel. En heeft ook een zwembad op de 10e verdieping. En vanuit hier moeten we naar onze appartementen toe met een andere lift. Dus daar gaan we nu naar onderweg. En welkom in mijn appartement. Met keuken, eetgedeelte, tv, bureau. En dan hebben we uiteraard ook nog de slaapkamer. En de badkamer met een bad. En een douche. Dus wat wil je nog meer? Het is Petronas Tower in Kuala Lumpur. Een uitzicht vanaf de bridge. Dus een brug tussen de twee torens in. Het is uiteindelijk twee dezelfde torens. En zo meteen nog naar de observation deck. We komen in Jeddah Airport, waar we 6,5 uur moeten wachten op de volgende vlucht richting Istanbul. En hopelijk gaan we dat niet lekker in de relaxte lounge. Het is de meest waardeloze luchthaven alle tijden, maar goed, we zijn overal weer doorheen. En we gaan nu hier in de lounge kijken of dat een beetje te doen is. Inmiddels zijn 6 van de 7 uur op Jeddah Airport verstreken. Ik heb ook deel van de lounge heb doorgebracht. Hier achter me zie je ook hoe druk het in de terminal is. Dus daar wil je niet graag 6, 7 uur zitten. We kunnen denk ik zo meteen al aan boord. Dus wat dat betreft is dat heel fijn. En de Ramadan is vandaag ook begonnen. Dus het zal in ieder geval voor de meeste mensen hier weer even wennen worden aan het vasten. Tijd om naar boord te gaan van de Saudi-vlucht. Het is de laatste keer waarschijnlijk dat je op deze luchthaven komt, want binnenkort gaat een nieuwe luchthaven open. En ik ben toch mijn enige businesspassagier, want de rest gaat de andere kant met de economie naar boven. Ik ben blijkbaar de enige business class passagier aan boord. Zoals je kunt zien is alles verder leeg, dus wat dat betreft een prima service.